En als ik mooi droom, dan doe ik dit altijd zo. Prinses Lili. Hallo, ik ben Sofia. Ik ga nu mijn kamer laten zien. Kom maar mee. Hier slaap ik altijd mee. Dan ga ik zo even erop doen. Kijk maar wat ik kan doen. Tada! Oh, daar doe ik altijd met. En dit zijn mijn knuffels. Moet ik eens laten zien? Moet ik eens zeggen hoe die heten? Dit heet Ellie. En dit heet Joske. En die slaap ik altijd. En daar slaap ik altijd mee. Nu ga ik eens laten zien van die bolletje. Kijk, dit is mijn bolletje. En als ik mooi droom, dan doe ik dit altijd zo. Dit zijn de lichtjes. En nu ga ik die laten zien wat ze kunnen. Oh. Dit is wel goed. Nu ga ik het licht leggen. En dit is mijn verkleedkleed van Belle en de Beest. Oh. Die past heel goed bij mij. Zie je dat? En ik heb nog eentje, maar niet van Belle en de Beest. Van Prinses. En weet je hoe die heet? Sofia. En ik heet ook Sofia. Dit heb ik gemaakt voor mijn mama. En mama had dat in mijn kamer gehangen. Oh. En dit is mijn foto toen ik nog een baby was. Dit is mijn foto toen ik nog een baby was. Prinses Lili.